Goedemorgen, het nieuws van vandaag. Goedemorgen, 5 minuten over 7. Zeeland nu. Mirjam van Wouwen. 2011 is definitief een topjaar voor de Zeeuwse havens. De totale groei komt dit jaar uit op 6 à 7%. Vandaag staat er weliswaar een stevige zuidelijke wind, maar bij 9 graden en dat zonnetje is het toch heel aangenaam weer. Nieuws, weer en verkeer. Remco van Schellen. De veiligheid van de kerncentrale in Borselen is goed, maar kan beter. Jan Parent is bij de kerncentrale in Borselen. Jan, moeten we ons nu zorgen maken? Nee, dat zeker niet. De kerncentrale voldoet namelijk aan de eisen die door de overheid zijn opgelegd. De conclusies van de zogenaamde stresstest die zijn te lezen op onze website omroepzeeland.nl. De verkeersinformatie bij Omroep Zeeland. De Vlakentunnel op de A58 blijft nog zeker een week gestremd. Dat betekent op dit moment ook lange files voor mensen die Zeeland in en uit willen. U wordt aangeraden gebruik te maken van de Vlakenbrug. Goed eten doe je in Zeeland. In de nieuwe Michelin-gids stellen we vanaf vandaag 11 sterren, waarmee Zeeland zich culinair onderscheidt. Gefeliciteerd. Dankjewel. Wat maakt het zo uniek? Het maakt het uniek dat wij een los, ongedwongen restaurant zijn. Ik ben er morgen weer, maar blijf bij Omroep Zeeland op 87.9 en 98.4 FM. Blijf op de hoogte van het Zeeuwse nieuws via omroepzeeland.nl. Fijne avond.